ik heb bijvoorbeeld een jaar mijn carrière gaan werken, maar het is geen must voor mij. Hmm. Dus geen pressure, dat is wel fijn. En wat zou je als een mom-to-be als advies of levensles meegeven over moederschap? Nou, dus een beetje, we hadden het er net al over. Maar goed is goed genoeg, je doet je best, meer kan je niet doen. Mm-hmm. En dat is denk ik het belangrijkste voor elke vrouw die moeder wordt. Want er wordt een kind geboren, maar er wordt ook een moeder geboren. En ja, daar is niet altijd genoeg aandacht voor. Ja. En die aandacht voor zichzelf is zo belangrijk. En dus dat je niet te ver doorgaat in, kijk eens op social media, kijk hoe die het doet. Zo zou het, oh, borstvoeding lukt niet. Oh, iedereen doet het wel, ligt het aan mij. Dat is niet belangrijk. Dat jij gelukkig met je kindje bent, is het belangrijkste. Dus goed, is goed genoeg. Nice. En als je hem omdraait, van waar zie je jezelf over 10 jaar? Als je iets zou kunnen meegeven aan jezelf 10 jaar geleden, of als je 10 jaar geleden terug kon en iets anders kon doen, wat zou je dan doen? Nou, het is op zich wel mooier, want toen ik net was bevallen, 3 maanden, toen mijn zoontje 3 maanden was, overleed mijn schoonvader heel erg plotseling, onverwachts. En hij zei altijd iets, het komt wel goed joh, maar dan in het Fries. En dat hebben we op een steentje aan de muur gehangen. Ja. En dat is wat ik mezelf had willen zeggen 10 jaar geleden. Maak je druk, kom maar goed. Hmm. Zoveel tijd die je besteedt aan zorgen maken over dingen die eigenlijk helemaal niet fout gaan. Vaker inderdaad. Mm-hmm. Zonder van je tijd. Ja, mooi. Dat komt wel goed, joh. Ja, het komt wel goed, joh. En in het Fries is dat? Komt wel goed, joh. Dan moet je mijn man vragen, maar zoiets, ja. Okay. Nee, nee. Ja, is ook mooi, ja. Zou je nog iets anders willen meegeven aan de kijkers, luisteraars? Zonnebrillen zijn heel belangrijk. Ja, zeker weten. Nee, ja, neem tijd voor jezelf. Denk aan jezelf. Wat is het belangrijkste in je leven? En geef dat prioriteit. Dus is het heel belangrijk dat je een nieuwe spijkerbroek hebt of dat je een goede zonnebril hebt? Ik wilde die link toch even leggen. En leef met de dag. Geniet waar je kan. En zit mooi.